Nadeel van de snelkopperplaat is dat hij alleen te plaatsen valt bij de slopgaten. Oplossing daarvoor de universele. Deze heeft dezelfde mogelijkheden. Door buigen kun je hem in, liggend in de goot of recht met de goot laten komen. Maar deze kun je vastbouwen en daardoor kan niet op elke positie langs de goot worden gezet. Hij is dus geen klik. Schroefjes. Zet hem vast. Dan kunnen we simpelweg terugbuigen.